De vlag is omhoog. En de starters vallen voor de HB Landmeetkundige Dienstverlening. Gouden zwiepen. En het begint met de mispasjes van Estonia Wijzel. Heel goed begonnen is onder andere King Fanatic, maar ook aan de buitenzijde Fuji Mountain. En die maakt op een galoppaden. Koploper maakt op het moment een fout, maar het is King Fanatic, die deert zich daar niks van aan. Heeft op het moment de leiding voor de 5, Newton Renka, de favoriet. Uitgeschakeld nummer 3 galop. De favoriet die ligt er al gelijk goed bij. In de derde stelling zien we paard nummer 9 nu al. Mariska Middelweert met Logran of Boko. Die heeft die handicap van 25 meter al goed gemaakt. En in de vierde stelling zien we paard nummer 4, Mr. BB met Chantal van Ooyen. En verder daarachter zien we onder andere Brit Gift met Cassidy Bitt. Maar het is King Fanatic, die probeert een stunt uit te gaan halen hier in de Gouden Zwiep. En die heeft de leiding met Suzanne Wiedijk voor Newton Renka. Daarachter Logran of Boko. En het tempo ligt op het moment zo hoog in die Gouden Sweepen dat die deelnemers erachter heel veel moeite gaan krijgen om dat gat in te lopen. Maar onder aanvoering van Mr. BB en Cassidy Bitt proberen ze dat zeker wel. En helemaal in achtervolging zien we op dit moment er ook Edwin Hornline. Maar het is King Fanatic. Die leidt de dans hier in de kleuren van Stichting Transport Zwageman. Met in tweede stelling Newton Renka, de alleskunner. Die heeft daar op het moment ietsjes moeite met de bochten. Maar onder de sturing van Hilte Tjilsma is dat geen probleem. In de derde stelling volgt heel waakzaam Mariska Middelweert met Logran of Boko. Vierde is op het moment Cassidy Bitt, de winnares van vorig jaar. En die gaat op dit moment naar het drietal toe voorlopen. We zien erachter Mr. BB. En verder resten alle paarden op grote achterstand geraakt. Waaronder Inflation en Edwin Hornline. Maar het is King Fanatic. Nog altijd sier aan de leiding. En heeft op het moment nog een ronde te gaan in de HB Landmeetkundige Dienstverlening. Gouden Sweepen in tweede instelling nog altijd. Newton Renka met erachter Logran of Boko voor Cassidy Bitt. En daarachter zien we ook Mr. BB mispassen daar voor Logran of Boko. Die lag er super bij, maar is op dit moment met de galopades kansloos geraakt. En het is Newton Renka die de aanval opent op King Fanatic. Uitgeschakeld nummer 9 galop. Newton Renka heeft de aanval geopend op King Fanatic. En daarachter zien we Cassidy Bitt met Brit Grift heel makkelijk naar dat voorste twee paarden toe lopen. Maar Newton Renka die heeft de leiding overgenomen. En daar komt Cassidy Bitt. Cassidy Bitt weet dat Newton Renka had wat moeite had net met die bochten en probeert daar haar voordeel te behalen met Brit Grift aan de buitenkant met Cassidy Bitt. Maar het is Newton Renka, die heeft nog altijd voordeel in de binnenkant van de baan voor Cassidy Bitt. Daarachter strijd voor plek 3, King Fanatic en Mr. BB. Maar vooraan wordt de strijd voor de winst met Cassidy Bitt aan de buitenkant en Newton Renka aan de binnenzijde. De trekwartjes zijn getrokken, de buitenkant kant zien we nog één keer Cassidy Bitt. Maar de winnares van vorig jaar heeft geen antwoord op Newton Renka. Die wint hier de Gouden Sweepen met Hilte Tjalsma. Haar 9e Gouden Sweepen. Paard nummer 5, die wint het voor de 7, Cassidy Bitt. Ja, en dan denk ik King Fanatic derde. Of Logran of Boko als hij er nog niet uit was. Is Hans ziek? Nee. En daar komen ze aan in de verte, dames en heren. Wat een ongelofelijk karakter werd hier weer getoond door Newton Renka, die gewoonweg niet weet wat verlies is. Een vierjarige bruinruin boosterwinnaar uit Alpassa Renka. Gefokt door René Knipscheer in het bezit van stal de Gele Canaries. Bas Krebas de trainer en Hiltje. Ja, ik denk dat het zo ongeveer de 10e Gouden Sweepen wel zal zijn inmiddels. Want ik kan me ook geen interview meer herinneren in een amateurkoers dat ik niet met Hiltje aan het praten was. En ook dat gaat vandaag weer gebeuren in bijzijn van onze burgemeester. En die heeft het net nog droog kunnen houden, de heer Fred Veenstra. Maar moet er nu toch ook echt aan geloven, want de koets komt eraan. En Hiltje is er al gearriveerd. De koets bestuurd door Elsbeth Gulmans van Hofwegen met de schitterende Fries Freya. We danken geweldige sponsoren voor deze Gouden Sweepen. De Frieske Marre en HB Landmeetkundige Dienstverlening. En dan horen er ook prachtige ereprijzen bij. Vervaardigd door meester goudsmid Watse van der Wal. De speciale speld andermaal voor Hiltje Tjalsma. Fotografen doen even hun werk. Sorry, maar ik denk,
Ik denk net dat dit is een net. Nee, dat is een net. Hij is een Ja, goed idee. Ja, Heeltje geeft zelf aan van een sierdeken opgooien. Dat gaat niet werken bij het paard Newton Renka. Dan wordt hij wat druk. Dus dat gaan we uiteraard eerbiedigen. Maar het is het moment dat de burgemeester klaar staat om de Gouden Sweepen aan Heeltje Tjalsma te overhandigen. En dat gebeurt op dit moment. Met opbeurende woorden. Het is niet de eerste keer. 9 keer? Ja, nee, dit is de 9e, ja. Er zit er wel een mooie mijlpaal aan te komen. Ja, inderdaad, inderdaad, waar je zegt. Ja. Nee, ik had het gevoel vandaag met het paard, het is moeilijker dan anders. Nou, hij was heel gemoedelijk. En normaal voor kop af laat hij zich wel een beetje opdouwen. En nu moest ik natuurlijk achter Suzanne. Want Suzanne had tempo hoog. En dan keek ik eens achterom. Ik denk, oeh, de kwaai staat op mijn rug ook nog. Maar hij maakt het super af. Ja, hij blijft vechten. Maar de bochten waren niet zijn favoriet vandaag? Nee, en normaal dan vliegt hij door die bochten heen. Maar, maar het ging goed. Ongelooflijk paard, denk ik. Ja, fantastisch, fantastisch. Heeltje, wil jij nog wat zeggen? Wil jij nog wat zeggen tegen de organisatie? Ja, fantastisch. Ook fantastisch dat ze deze prijs nog alsnog willen verrijden. Helemaal geweldig. Super. En de baan, perfect. Hartstikke mooi. Mooie woorden voor de organisatie en natuurlijk voor de sponsoren die Gouden Sweeperdij gesteund hebben. Uiteindelijk nul op het rekest kregen door klimatologische omstandigheden. Vandaag gaan we er onze uiterste best voor doen om gewoon tot het einde van de meeting te komen. Ik heb er wel een goed gevoel bij dat het gaat lukken, want de baan, zoals Heeltje al zegt, is gewoon nog steeds fantastisch. Heeltje gaat de krans omdoen. Heeft eventjes de modder van het gezicht gehaald. We zien dat het paard in goede handen is. Danique Homma en Johan van der Wal, dan kan er absoluut niks gebeuren. En dan gaan we eens even kijken of we er een mooie ereronde van kunnen gaan maken, dames en heren. En dan zoeken we allemaal weer even een droog plekje op. De HB Landmeetkundige Dienstverlening Gouden Sweepen werd een overwinning voor misschien wel het grasbaanpaard van het jaar. Zover is het nog niet, maar hij zet een goede stap. Newton Renka en Heeltje Tjalsma. Klaas de Vrede, voorzitter van de vereniging hier in Joure, feliciteert Heeltje Tjalsma. Prachtige bloemen, prachtige ereprijzen. Start over 12 minuten. Een fantastische winnaar en over 12 minuten alweer de volgende start. En het kleinood, vervaardigd door Watse van der Wal, is ook alweer overhandigd aan Heeltje Tjalsma. Wie gaat er zo dadelijk plaatsnemen naast Elsbeth Gulmans van Hofwegen met haar Fries Freya? We laten ons graag verrassen. En hopelijk dat de fotograaf inmiddels toestemming geeft om deze huldiging af te ronden voordat we allemaal doorweekt zijn. En dan gaat Heeltje met de Gouden Zweep, de Gouden Sweepen. En Arie is de man die namens de Gele Canaries in de koets mag plaatsnemen. En Heeltje zoekt even naar de paard. Nou, naar links, daar komt hij aan. Oh, nog altijd wel wat listig. Hij komt graag een beetje omhoog. Dat betekent dat hij dus nog vol dadendrang zit na een pittige strijd. En dan, dames en heren, het moment is daar. We gaan ons opmaken voor de ereronde Gouden Sweepen editie 2024. Alsnog verreden. Heeltje is er dankbaar voor. Het is er 9e en de nummer 10 zal zeker niet uitblijven. Geef er een groot applaus, dames en heren. Onze vliegende Vriesin Heeltje Tjalsma wint hier met Newton Renka.